blauwe bordje met de pijlen 2 rechtdoor en 1 rechtsaf. We nemen altijd de rechterbaan. Hier hebben we gekeken, we geven richting aan naar links. En dan gaan we rustig doorrijden naar het verkeerslicht. Dan komen we aan bij het verkeerslicht. We zetten met z'n tweeën, we kijken naar links. We zorgen dat we de middelste baan, de juiste baan, volgen. Dan schakelen we rustig door, we kijken naar rechts. We nemen de middelste baan. Hier komen we weer bij het andere bordje, dan geven we richting aan naar rechts. Als we hebben gekeken, we kijken weer naar rechts. En we passen de snelheid aan, het is een autoweg.